Het is een bijzondere wedstrijd voor Henk de Jong, coach van de Graafschap. Dat toch wel de favoriet is in de wedstrijd in Cambuur. En die favoriete rol maakt ze in de beginfase weer. Dit is Virgil Narsing, ek uit Cambuur, die de kans krijgt op de 1-0. Maar de redding is goed van Xavier Maus. Gevolg is wel een hoekskop die het op de holle komt van Vet. Die kopbal kan wegredden worden door Maus. En zo ontpopt hij hem al in de beginfase ta de held van Cambuur. En goed, een jellore voetbaljen gaat het dan alsnog mis voor Cambuur. Dit is Youssef El Jebli die in balbezit komt. Een hele toeke voetballer met een geweldig paas op Narsing. Die is de vlucht van Sambisa. En met een heel handig stiftje liet hij Maus no wol kans lees. Narsing scoort dus sinds zijn oude ploeg. En zet de Graafschap na 23 minuten op een 1-0 voorsprong. Nog eens het mooie paasje van El Jebli en Narsing. Ja, die bleurt wel heel cool. Een klap voor Cambuur, maar ja, de Leeuw is binnen net echt van. Want dit is een minuutje later. Robin Mauleur met schot van als een meter als 18. En die bal gaat heerlijk in de vierde hoek. Via de binnenkant van de peel zet Robin Mauleur Cambuur weer op 1-1. De Fransman is in topvorm de Oranje Wiking en dat bekroont er nou met de liekmakker. Via Matusiwa krijgt de Graafschap dan nog wel een goede kans om voor het skoft op voorsprong te komen. Maar op een nij houdt Maus zijn ploeg in de wedstrijd. Dan een wichtig moment in de tweede helft. Hier maakt Mbende een overtreding op Fabian Serarens. Dat is Sjoerd door skiertje de manschot die een rede kaart jouwt aan Mbende. Die begrijpt er helemaal niet van. Maar hij moet het veld verlitten en in de verhelling zorgen we dat er in die contact is. Maar het liep het heel ongelukkig. Er liep het geen sprake van opzet. It's really difficult to understand in such an important game with so many videos, cameras in the stadium that the referee takes a decision like this and then nobody who is sitting behind these cameras is telling something. For me it's really crazy to understand. Cambuur met verder met Sieman, maar krijgt wel een geweldige kans op de 2-1. Nigel Roberta met de kopbal. Die mat vanzelfs gewoon zitten. Maar hij kopt hem rug op keeper Nigel Bertram zo. Op een discutabel moment in de 59ste minuut. Een voorzet van de rechterkant die het in de hand ja of nee onkomt van Isaac Calon. De videoskiertruchter site van Wol stuurt Manschot naar de seatline. En in die komt de bal in de hand van Calon. Manschot die besjucht de beelden en die constateert dat het een strafschop is voor de Graafschap. Het is Maus Tjenoer Serarens. Waar komt als winnaar uit de strijd? Het is Xavier Maus. Hij pakt de strafschop en zwaagt dat het 1-1 bleef. Een goede redding van Maus op de strafschop die toch echt net zo goed inschatten is. Het bleef bij 1-1 en daardoor had Cambuur een aardige uitgangspositie voor de return. Waar is die in Doetinchem? Ja, zeker als je al meer dan een helft of zeg maar een helft met 10 man komt te staan, ja, dan weet je dat je het lastig krijgt en dan weet je ook dat het overleven is en om te zorgen dat je al zo'n goed mogelijke uitgangspositie hebt voor de wedstrijd woensdag. Nou, en met 1-1 is dan denk ik ons goed gelukt. Dat Real Madrid of Valencia of Barcelona 1-1 uitspelen, dan steken ze de vlag uit en wij inderdaad. Geen van veel zijn we alles van hebben. Ja, maar dat gaat krijg ik zijn. We moeten even oorstinken. Wij zijn net de wereldtop. Wij zijn gewoon de Graafschap. Moeite om te handhaven. Hebben we die en nou gewoon die na-competitie. En voor hier verlenen we 3-12 van Telstar. Hè? Dus de uitgangspositie is gewoon hartstikke goed.